Dit meen je net. Klaas, jongen, dit er dan al. De tanden staat op. Nee, is net. Is dat een idee? Nou, misschien kan je het zelfs nooit zien. Dit is Klaas. En dit is Bente. Door corona kunnen we er door natuurlijk. En daarom proberen we thuis maar de gekste dingen uit. Dit is Mooi Thuis. We zitten natuurlijk in quarantaine, dus we kunnen dan net samen naar de supermarkt aan. Lauwe net. Daar hebben we van allemaal producten mee en mijn stel was eerst een tandpasta van mij, meid. Maar ik zit sowieso te denken aan eucalyptus, hunting, antibacterieel is dat, park, citroensap. Ik kan me net voorstellen dat die tosten hier eens kennen van worden, maar... Ik denk het wel. Oh! Nou, als ik nog wel een stikje zien, maar... Het is lekker fris en een iets beetje sweet. Een popcorn. Ik vind het lekker. Ik heb stukjes. Heel net echt fris. Nou, ik vind het wel, dit vind ik wel heel lekker. Die Ja, eucalyptus. dat proest wel, ja. Ja, dat proeft wel. Dat maakt het wel fris. Maar de kwark heb ik een beetje gebengde gevoelens. Het is een optie, maar ik denk dat het geweldig is. Misschien met er nog een 12 ogen nog. Wat voor stoot erin? Ik heb stiekem echt op Google gezien. Volledig tegen de regels zit. Daar zeg ik kokosolie, dat werkt. Zeezout, dat is voor Toskens keermeisje of zo. Ja, geen lekker stond op internet. Mint en hier nog een eigen ingrediënt. Fisherman Friends. Ik ben heel benieuwd. Mijn eigen ingrediënt. Die hebben we nog even een vies stampen. Hoppa! Oh, lekker. Ik heb geen flauw idee hoeveel het erin met heeft. Niks meer aan de hand. Oké, toppie. 2 uur later. Oh! Als we hier net lekker vanuit de moeder roepen, ladies first. Nou, proost. Oh, dit is echt een lekker man. Ik denk dat ik even een review moet schrijven op die Google website waar ik dit wel heb, want dit is geen succes. Dit is geen succes. Als ik kiezen met, dan weet ik het wel. De conclusie. Nou, ik denk dat het naast een hele soort wc-papier belangrijk is dat mensen genoeg tandpasta in huis hebben, dus bulk dat in plaats van wc-papier. En als misschien een lekker pâtisserie recept was, daar liep het haast meer op. Zorg je dat ze genoeg tandpasta in huis hebben, want dit is niks. Nee. Was er nou iets leuks, geks of grappigs tijdens de corona? Deel het dan bij de hashtag Mooi Thuis.